Vrijheid is niet vanzelfsprekend en ervoor vechten kost iets. Opoffering, gevaar voor eigen leven soms. Truus Wijsmuller, zelf kinderloos. Redt in 1940, terwijl Duitse bommen om haar hoofd vliegen, zo'n 10.000 Joodse kinderen uit de handen van de naderende vijand. Naar Engeland moeten ze. En snel. Ze ziet het gevaar, ze weet wat er moet gebeuren en doet het gewoon. Mijn naam is Gertruida Wijsmuller-Meijer. Ik hoop dat u mij niet kwalijk neemt. Ik was iemand die als er nood was altijd direct voor iedereen klaar stond. Tenminste, ik probeerde het. Ja, wat kun je tegen een vreemde die je leven heeft gered zeggen? Ooit zei ik tegen een psycholoog, ik heb het gevoel dat ik doorzichtig ben, dat niemand me ziet. En hij zei, ja, dat is het verlaten kindsyndroom. En dat zal waarschijnlijk je hele leven bij je blijven. Maar er was iemand die vond dat ik het waard was om te redden. Op een dag haalde mevrouw Wijsmuller ons op uit het weeshuis. 74 kinderen. In haar eentje. En opeens voelde ik dat ik niet meer alleen was. We mochten niks meenemen. Ik had een roze jurk aan en ik pakte mijn pop. En mijn zus kon nog net een foto van onze vader meenemen. En mevrouw Wijsmuller zette ons in de bus en nam ons mee naar de haven van IJmuiden. Terwijl om ons heen de Duitse vliegtuigen hun bommen lieten vallen, bracht zij ons naar de boot. Wat een geluk hadden we, die kinderen op de boot. Ja, ik heb het eigenlijk nooit echt kunnen genieten van het feit dat ik gered ben. Altijd bleef ik die oudere Joodse mensen op de kade zien. In paniek. Omdat ze niet mee mochten. Eigenlijk heb ik het me nooit gerealiseerd hoeveel geluk ik heb gehad. Dat ik het heb mogen overleven. Het moment dat ik niet meer boos was op mijn ouders omdat ze me weggestuurd hadden, begreep ik dat het een geschenk was. En dat ik het leven zo vol mogelijk moest leven als ik maar kan. Ik heb het leven gekregen. Als een geschenk. Eerst van mijn ouders en daarna van Truus Wijsmuller. Dank u, mevrouw Wijsmuller. Hier spreekt een van uw kinderen. De kinderen zijn allemaal gelukkig goed op de bodegraven gekomen. Toen de boot 10 minuten voor 8 uit IJmuiden vertrok, had ik het gevoel, had ik maar meer hulp gehad, had ik maar meer touringcars gehad, dan had ik al die mensen die daar gestaan hebben, hadden tenminste nog hun redding kunnen hebben.